Opa, kan je ons het verhaal uit de Sjees-tijd nog eens vertellen? Vraagt het kleinste egeltje. Natuurlijk, glimlacht opa. Natuurlijk. Kijk, hier zie je alle egeltjes. Die zitten binnen bij de kachel. Heel gezellig, kun je het zien? Ja, hè? Leerlingen van CBS Het Fundament in Haarlem waren mij te woon voorlezen. En net terug master of juf, maar terug bekende Nederlander Harm Edens. Hij kwam op de Squaledel in het rand van de Nationale Voorleesdagen. Nou, voorlezen is leuk, want dan kan je lekker tegen iemand aanhangen. Hè? Dus zeker als je een mooi boek voorleest, kan je heel leuk bedenken van hoe ziet die wereld eruit en is die stem fijn en iemand vertelt er soms nog dingen bij, dan wordt het extra leuk. Maar zelf lezen is ook gewoon suffe letters op papier, die maken in jouw hoofd een hele wereld. Goede stem wel? Ja, bij het eerste moment, hij kwam me wel bekend voor in ieder geval, op de televisie. Kon je wat goed voorlezen? Ja, Waarom kon hij dat zo goed? nou, hij maakt heel veel grapjes en voel grappig. Wist zelfs ook een soort om te lezen thuis? Of Ja, boeken, strips. wist ik waarom het belangrijk is om te lezen? Zodat laat ik goed alles keer lezen. De verhalen die Edens de band voorleest gingen vooral over klimaat en milieu. De programmamaker en presentator zet hem bot in voor dwarsemus. En wil dat mijn verhalen ook onder band brengen. Ober, er drijft een vlieg in mijn soep, heet het. Maar er is een vlieg is doorgekrast en daar staat nu, Ober, er drijft plastic in mijn soep. Ik merk dat ze daar wel mee bezig zijn, hoor. En dan helpt het niet om de hele tijd maar te praten over de ijsbeer gaat dood. Kwamen ze zelf mee, nota bene. Ik wil het er niet over hebben, ik wil alleen maar leuke dingen vertellen. Maar dat we moeten veranderen en dat ze daar ook allemaal een bijdrage aan kunnen leveren. Ja, dat was eigenlijk veel duidelijker dan ik dacht. Dus je kunt gewoon, je kan heel goed levelen met elkaar. Waar vertelde hij je moeder? Ja, hoe de wereld, dat we het beter met het warm uit milieu. Meer plastic in een container gooien. Net op dieren jagen, net te volle vlees. Want het is ook slecht voor de natuur, want er gooien ook heel veel mensen nu plastic in de natuur. Nou, ik denk dat het klimaat en de duurzaamheid dat wel leeft, ook bij jonge mensen. En dat we dat op school ook benadrukken. Ik denk dat dat wel een belangrijk punt is. Hij vertelde hoe het milieu en hoe de opwarming van de aarde. Het is heel heet en dat is niet goed voor de aarde. Het is zo dat ze bijvoorbeeld een elektrische auto kunt hebben. Wat een normale auto was, maar diesel is, dat is net gezond voor het milieu. Mijn hart en mem en ik doen het altijd al, dus Je bent al goed bezig. ja.